Een lege stoel in de rechtbank van de Moorn. De verdachte van discriminatie van Bas van der Meer komt net opdagen. Dat ik zijn advocaat voor het bloot is bijzonder. Kijk, een verdachte kan ervoor kiezen om niet te komen. Dat is zijn goed recht. Maar als een verdachte een raadsman of raadsvrouw heeft, dan komt zo'n raadsman of raadsvrouw in de regel wel. Het is wel tamelijk bijzonder, vind ik, dat een raadsman die zich heeft gesteld ten behoeve van de verdachte, die dus de verdediging doet, ja, ook afwezig blijft. Het weigeren van der Meer als stagiair houdt een protte landelijke aandacht en opscoor, vooral via de social media. Tal van belangenorganisaties plus een schande van de handelswijze van de boer. De officier van justitie luidt uit waarom het net om een misdrijf gaat, maar om een overtreding. Soms is er een overtreding die het leven van de slachtoffer in grote mate beïnvloedt en die regionaal en landelijk veel aandacht trekt. En dat is in deze zaak dan ook het geval. De neiging bestaat dan misschien om te benadrukken dat het slechts een overtreding is. Dat is een juridische invalshoek. Maar een andere invalshoek is dat de gevolgen van een overtreding voor een slachtoffer en voor de maatschappij ook groot kunnen zijn. De boer het Bas van der Meer jeder weger als stagiair, omdat er dat net vereniging en machine leeuwen. Dat argument waar door de rechter uitwiest. De verdachte beroept zich op zijn geweten en levensovertuiging, maar dat neemt de schuld of de strafbaarheid bij hem niet weg, is mijn standpunt. De rechter wie dan ik duidelijk in zijn oordeel. Het ongeoorloofd maken van onderscheid, het achterstellen in het maatschappelijk verkeer, en dat noemen we rechtstreekse discriminatie. Dus hoewel een overtreding is het wel een ernstig feit. En ik vind ook dat dat tot uiting moet komen in de hoogte van de straf. Bas van der Meer woest zelfs net voor de camera verschijnen. Hij joeg een kwart reactie via Facebook. Van der Meer is tevreden met de uitspraak. Ik hoop dat deze uitspraak ook andere mensen kan helpen die zijn of worden gediscrimineerd. Het maakt niet uit wat je geaardheid is of waar je in gelooft. Zolang je de ander maar kunt respecteren en beoordeelt op zijn of haar kwaliteiten. De boer die dit bedrijf betellen is deels onder betingst, maar een proeftijd van 3 jaar.